In beide werken gaat het door een man die het in skiering leidt en vjocht het om de vaardij oer zijn been. Nevens Van Rijn binden een protte overeenkomsten tussen zijn werk en het script. Zij zien beide verhalen bij de advocaat zwanger. Van Rijn wil nou dat het volslagen filmproject stopzet wordt. Een aanpassing is al niet mogelijk omdat het hier gaat om 136 overeenkomsten en 48 punten wat karakteristieken en essentiële elementen zijn die in samenhang en in onderling verband heel duidelijk een compositie aangeven waar nu inbreuk op is gemaakt. Dus dat zal niet gaan, dus wij vragen stoppen. Daarnaast vragen we een rectificatie in de landelijke media omdat de Jong natuurlijk overal aankondigingen heeft gedaan dat hij nu met deze film bezig is. Nevens Steven de Jong liet je alle skieringsverhalen op elkaar en komen daarom ook vaak dezelfde verhaallijnen voorbij. Wat doet Van der Rijn al hier het script onder eigen kregen, herkende hij wel een heel soort van zijn eigen werk. Toen ik het script las, ging er wel van alles door me heen. Het was wel heel heftig. Ik bedoel, het is een heel persoonlijk verhaal. Ik heb mijn boeken geschreven, Weg van Lila en Vaderstad. Omdat het zijn autobiografische romans. Ze zijn gebaseerd op mijn leven en de heftigheid die wij hebben doorstaan. Dat is wel pijnlijk om dan te ervaren dat daar op die manier mee om wordt gesprongen. Als de rechter Van Rijn in het gelijk stelt, zuidt de Jong op te houden met het maatje van originele films. En zullen er alleen nog boekverfilmingen dwan. Steven de Jong wil je het net voor uw camera reageren. De rechter doet er 2 weken uitspraak.